my brother? Brahead. Brahead. Is it like a Gaelic? Yeah. I got formula. Hij had een coig blina, so. Aye, coig blina kruich bikke een ellen skiën. Hij Gina Kush. Gina Kush. Well, had op Brahead bikke, het al gaat shouting la Glaceborso out in Seann Reekie. Heb je J show? Kishin me en Shin. Sjouwle Shin, nach hele meerverlag. Zo Seann Reekie. Hij could Cashel Armadale num creature. Castel Armadale. Gaan jullie hula cow, kookjengeltje, dus een ellen skiën nog? Kan jullie a Giontain en Chellen Sambi? Kirsten de Vimi, han doe ik een shock kutjoch. Doe ik. Kan jullie meer kruif in Sambi? Kruif hou in Shin. Shin kruif. Ciao. Oké? Charlotte Shin mo vragen. I mean, nach geld Shin Alin. Alin, hi. Ach, smaak je een trailer solid shot. Oh, Giroch stat. Heb je shach shot of ski en patteracket? En nu in je fuse in de runneken echt je les een solid shot. Hij doet het ook. Kan jij Shin a hound? Seann Reekie. Kan jij een ellen skiën nog a shot? Kooi het mijn koerst. Mhnaill is een ruier fellow gaan vallen voor naar de vaste Paddington. Stok ik een chicken toe een beetje simply. Ga dan meer ruier fellow. Doe je je zo, Brahead. Doe je je zo. Tony, wie doe ik? Hij mis je doe ik kutjoch. Nu de jaak is mee. Waar vind ik hem fijner vallen? Of een hacker, Richard Paddington. Hij moet tek zien. Ga ik kom maar, wat zijn er juist? I guess van een keer get die drink. Stok het me big and fosh voor Seann Reekie. En toch goed ash me? Like Garson and Fosculture. Oh, well. Cheetjes, Jing? Cheech. Let's J shape.